Goedenavond. Wel de wetenschap, niet de buizen. Het is goed mogelijk dat de Einstein-telescoop volledig in Wallonië gebouwd wordt en niet in Limburg. Dat zegt directeur Hans Plets van het projectbureau van de Einstein-telescoop. Ook een mogelijke bouw in Wallonië zou voor Nederlands-Limburg grote meerwaarde hebben, zo vindt de Einstein-directie. Aan de vooravond van de nieuwe serie boringen voor de Einstein-telescoop blijkt dat het heel goed mogelijk is dat de buizen van de driehoek die de zwaartekrachtgolven moet gaan meten helemaal niet in Limburg komen te liggen. Ook als je kijkt naar de gebieden waar we nu echt naar kijken om die Einstein-telescoop of de hoekpunten ervan te bouwen, dan kom je echt wel heel sterk in de buurt van of in Wallonië of net wel Wallonië. Dus het is zeker een denkbeeldig scenario dat die helemaal in Wallonië komt. Maar nogmaals, dat moet nog uit verder onderzoek blijken. En hoe dan ook, of je nu wel of niet helemaal in Wallonië komt, de wetenschappelijke geest van de Einstein-telescoop zal zich uitspreiden over een zelfs veel bredere regio dan enkel Limburg of de regio Maas-Rijn. En hoewel het gaat om hetzelfde gebied, heeft Wallonië veel minder strenge stikstofregels dan Nederland. En dat speelt in deze fase van de planning ook een rol. Wallonië heeft op dit ogenblik inderdaad niet het stikstofprobleem dat je kent in Nederland of in Vlaanderen. Dus wat dat betreft is het op dit ogenblik wel makkelijker. Ja. En het feit dat er steeds meer proefboringen zijn in Wallonië, zou dat naar een optie kunnen leiden dat misschien de Einstein-telescoop helemaal niet op Limburgs-Nederlands grondgebied gebouwd wordt? Wel, ik kan niet voor mijn beurt praten. We zijn eigenlijk nog tot eind volgend jaar bezig met allerhande haalbaarheidsstudies. De exacte fysieke locatie van de telescoop doet weinig af aan de meerwaarde van het Einstein-project voor Limburg, zo zegt het projectbureau. Kerkrade heeft het Einstein Education Center als mogelijke voorbode van het informatiecentrum. Die laserstraal weer bij elkaar. En de Universiteit Maastricht blijft een wetenschappelijk anker in het project. Wij denken vanuit ons functioneel aanpakken van dit dossier dat het ook niet zo gek veel uitmaakt op welke grens die Einstein-telescoop precies uiteindelijk terechtkomt. Je ziet dat dit volop begint te leven. Dat staat helemaal los van waar die Einstein-telescoop fysiek komt, zolang hij maar in onze regio komt. Ja, Maurice de Heus, jij hebt de directeur van dat projectbureau gesproken. Die Einstein-telescoop mogelijk niet hier in Limburg. Dat is een opvallende uitspraak. Dat was inderdaad opvallend, met name omdat natuurlijk in de beeldvorming de provincie Limburg, Nederlands-Limburg, eigenlijk de kar trekt bij dit project. Er waren een paar bijeenkomsten in Brussel. De proefboringen waren grotendeels in Nederlands-Limburg. Plus, Kerkrade heeft natuurlijk ook dat onderwijscentrum. Maar goed, in de praktijk is het zo dat als die Einstein-telescoop, de buis in ieder geval, in Wallonië terecht zou komen, dat een groot deel van de meerwaarde toch ook wel in Limburg blijft. Er zijn gewoon lassers nodig, er zijn bouwvakkers nodig, de wetenschappers hebben een plek. En Limburg hoopt op het informatiecentrum. En dat zou natuurlijk ook gewoon kunnen, ook als die Einstein-telescoop in Wallonië ligt. Ja, nu was er afgelopen week in Nederland weer veel discussie over de stikstofmaatregelen. Speelt dat mee in zo'n project en de keuze voor een locatie? Ja, dat zal zeker meespelen. Dat heeft met name natuurlijk te maken met het feit dat er gewoon 300 natuurvergunningsaanvragen bij de provincie Limburg op de plank liggen. We weten van goed, die stikstofmaatregelen in Wallonië die zijn een stuk minder streng dan in Nederland. En de regio Maas-Rijn die moet nu eigenlijk de komende jaren een bidboek gaan maken. Ja, en die weten ook van die stikstofmaatregelen die zijn structureel in Nederland niet opgelost in die periode. Dus het is zeker een element om rekening mee te houden. Ja, het bidboek moet over een aantal jaar worden ingeleverd. Dat geldt voor alle 3 de kandidaten op dit moment. Wat is de eerstvolgende stap? We gaan al snel beginnen eigenlijk. De proefboringen die komen eraan komende weken. Er worden nu de laatste voorbereidingen getroffen in Plombière bij Beusdaal in de provincie Luik. Daar wordt gekeken naar de bodem, of die geschikt is, maar ook naar de waterhuishouding, naar de geohydrologie. En de resultaten eigenlijk van dat onderzoek, die bepalen dan uiteindelijk van waar kan die Einstein-telescoop het beste komen. Dat kan in Limburg zijn, maar als je ook kijkt naar de locaties van de proefboringen, die liggen... Dan zitten ze al in Wallonië natuurlijk. Ja. Maurice de Heus, dankjewel.